Goedemorgen, het is vandaag woensdag en dit is onze laatste volle dag hier in New York. En het sneeuwt! Oh my god. Ja, ik weet niet. Aan de ene kant hoopte ik dit niet mee te maken, maar aan de andere kant vind ik het ook wel weer iets hebben dat we nu in New York lopen en dat het sneeuwt. Maar goed, we zijn nu even onderweg naar het ontbijt. We gaan weer hetzelfde ontbijt als gisteren, want het was gewoon heel erg lekker. En ja, dan gaan we zien wat we vandaag allemaal weer gaan doen. Het is wel erg koud. Ik overleef dit wel, denk ik. Maar ja, gewoon wel lekker koud. Central Park is zo mooi met de sneeuw. Dus ja, eerst dacht ik van nee, waarom sneeuwt het nou? Maar nu? Ik ben wel heel erg blij dat ik dit heb kunnen zien. Ja, want het is echt in de stad valt er best wel mee hoeveel sneeuw er ligt. Ja. Het wordt gewoon weggehaald omdat heel veel mensen lopen. Maar in Central Park laat ze het gewoon liggen, dus dat is wel echt heel erg mooi. Dus ik ben wel blij dat ik dit heb meegemaakt. Ja, het is heel naar. Echt heel mooi. Oh, ik sterf van de kou, dat is één. Maar ten tweede, we zijn nu onderweg naar Ellen's Stardust. En dat is echt iets waar ik zo graag heen wilde. Wow. Dat is namelijk een diner, een Amerikaanse diner waar je de hele dag kan eten. Maar je wordt bediend door zingende mensen die allemaal Broadway nummers gaan zingen. Nou, je snapt wel dat ik daarheen moet. En ik wilde nog heel graag naar een diner, dus dit is de perfecte combi. Ik ben nu denk ik al emotioneel ervan. Ook al hoop ik niet dat ze Grease gaan zingen, weet je, dat ze dat gaan doen. Als ze dat doen, dan leer ik ook mee. Hè? Ik hou niet van Grease. Ik wel. In ieder geval, daar gaan we nu heen. En ik sterf van de kou, maar ik heb er wel zin in. Was ik hier elke dag, echt waar. Oh my lord. Another destiny, this never-ending road to Calvary. These men who seem to know my crime will surely come a second time one day more. How can I live beyond?
Theaterwinkel. En nou ja, dit is natuurlijk helemaal mijn ding. Ik zie allemaal boeken van theater, t-shirts, bladmuziek, scripten. Het is echt niet normaal. I love it. Gaan we vanavond heen. Zin in. Kijk, Mean Girls the Musical. Nou, we zijn dus nu in de andere Victoria's Secret. En ze hebben hier opeens 50% korting op sportleggings. Dus hell yeah dat ik een sportlegging ga kopen. Oké, ik heb dus ongeveer elke zwarte sportlegging die ik zag, heb ik gepakt. Sommige in twee maten en sommige gewoon in S. En dan kijk ik wel welke maat ik nodig heb. Maar ja, ik moet dus eventjes superveel sportleggings gaan passen. Oké, ik ben helemaal rood. Ik weet niet waarom. Maar in ieder geval, we zijn bij Shake Shack. Voor mensen die niet weten wat dat is. Het is een Amerikaanse eettent. Lekker een fastfood tent. En ik heb cheese fries besteld. Een cheeseburger en cola. Lekker eten. Ja, lekker vet weer. Maar ja, overmorgen ben ik weer thuis en dan gaan we weer een beetje gezond doen. Dus ja, ik ben nu op eten aan het wachten. Nou, ik heb mijn eten hoor. Het ziet er lekker uit, dat wel. Ik ben in het theater van Anastasia en we hebben echt een hele goede plek. Dus dat is echt heel erg chill. En ik heb er heel veel zin in. Ik ben echt super benieuwd. Ik heb er zoveel zin in. Ik sta even in het super lelijke badkamerlicht, maar holy ik heb gewoon echt geen woord voor Anastasia. Ik meen het. Ik had echt helemaal niet verwacht dat ik het zo leuk zou vinden. Echt gewoon echt helemaal niet. Het was ook helemaal niet van tevoren zo van, oh ja, ik wil echt naar Anastasia. Had ik helemaal niet. We hebben hier gewoon besloten om daarheen te gaan. Ik wist er nog helemaal niks van. Ik kende één nummer uit de musical, of nou twee. Verder kende ik het hele verhaal niet. Ik had het film nog nooit gezien, helemaal niks. Oh my god. Ja, ik kan denk ik niet zo goed uitleggen waarom ik het zo goed vond. En waarom het zo geweldig was. En... maar het is gewoon echt, echt oprecht de mooiste musical die ik ooit in mijn leven heb gezien. En ik dacht dat dat Mary Poppins was, maar... of Billy Elliot, maar... nee. Dit heeft het zwaar overtroffen. Holy moly. Ja, nou ja. Ik heb er echt... ik ben nog steeds een beetje sprakeloos. Dus ik ga nu slapen. Maar
Ik kan gewoon niet aan jullie uitleggen hoe ik me nu voel. Ik ben echt zielsgelukkig, zeg maar. Het is vandaag donderdag en we gaan vandaag naar huis. Ik heb de hele dag nog niet gefilmd, maar ik was een beetje klaar mee. Ik heb altijd echt, als ik naar huis ga, dan wil ik ook gewoon naar huis. En dan moet je nu, we zitten nu hier al 2 uur in dit hotel te wachten. En we hebben vanochtend nog maar een beetje een rondje gelopen over Times Square. En dan denk ik eigenlijk echt, wat doe ik hier nog? Ik vind het prachtig hoor, maar dan wil ik gewoon naar huis. En we vliegen echt pas om 6 uur. We gaan zo meteen naar het vliegveld. En dan gaan we naar huis. Wat wel jammer is, maar... Het is goed zo. Ja. Ja. Ik ben nog steeds shook van gisteren. Dat is het ook gewoon. Het voelt... Nee, echt. Het voelt een beetje alsof ik naar een concert ben geweest. Dat heb ik ook altijd na concerten. Dan ben ik echt nog een week stil ervan. Dan denk ik echt, fuck. Dat heb ik nu dus ook. Ik vond het zo geweldig. En nu ga ik weer naar huis. En dan is het weer saai. En... Maar ik wil wel naar huis. Want ik haat wachten en niks doen. Ik heb er echt een hekel aan. Echt fucking chill. Je hebt hier op het vliegveld gewoon iPads. En daarmee kan je gewoon op internet. Nou, aangezien wij 3 uur moeten wachten. Want we vliegen om 6 uur. Kan ik hier echt wel van genieten even. You... Ik ben eindelijk thuis. We hadden vertraging. Echt 2 uur of zo. Want er was opeens iets mis met de banden van het vliegtuig. Nou ja, ik ben blij dat ze daarachter zijn gekomen. Want anders waren we misschien wel echt heel slecht geland. Maar in ieder geval hadden we dus vertraging. En ik ben nu weer lekker thuis. En ik ben lekker alleen thuis. Wat ik eigenlijk ook wel even fijn vind. En ja, ik denk dat ik zo even ga douchen. En dan ga ik daarna gewoon... lekker chillen. Misschien eerst even mijn koffer een beetje opruimen. En daarna ga ik gewoon lekker chillen in mijn bed. Ik weet niet, misschien slapen, misschien niet. Ik weet het niet. In ieder geval ben ik wel weer blij om thuis te zijn. Dus ja. Het is inmiddels... Ik heb mijn horloge niet om. Het is bijna 11 uur en ik ga nu slapen. Dat is eigenlijk best wel laat, aangezien ik morgen om 5:30 moet opstaan. Ik weet niet hoe ik dit ga meemaken met mijn jetlag, want... Ja, ik weet niet hoe ik me ga voelen nu. Maar goed, we gaan het vanzelf merken. In ieder geval ga ik zo meteen proberen te slapen. Ik hoop dat het gewoon lukt. En ja, morgen heb ik dus weer school. Maar goed, ik heb in ieder geval echt heel erg genoten van deze week New York. Het is heel gek om te beseffen dat ik daar ben geweest. Dat klinkt heel stom, maar ik kan het gewoon nog steeds niet helemaal geloven of zo. I don't know, het is gewoon heel gek, maar... Ik heb in ieder geval echt intens genoten van deze week. Ik hoop dat jullie het ook leuk vonden om met me mee te kijken. En ja, doe vooral even een duimpje omhoog als jullie het leuk vonden. Abonneer op mij als je dat nog niet hebt gedaan. Dat lijkt me echt ontzettend leuk. En ja, dan zie ik jullie hopelijk weer bij de volgende video. Er komen namelijk nog meer New York video's. Als het goed is. Doei doei.